Welkom bij deze video over de automatische afstandsregeling. Dit is een aanvulling op de cruise control. Om te controleren of uw voertuig dit heeft, moet u linksonder in het scherm een grijze vrachtwagen zien die zich naast het cruise control pictogram bevindt. Om deze in te schakelen, drukt u op de Set-knop links op het stuurwiel en weet dat dit werkt van 0 tot 90 km per uur. Zodra u op de knop drukt, ziet u onmiddellijk dat het pictogram linksonder in de hoek van de vrachtwagen lichtblauw wordt en dat het voertuig voor u wordt gemarkeerd en de afstand en de snelheid waarmee het rijdt wordt getoond. Als u op het tandwielknop drukt, kunt u de gewenste afstand tussen u en uw voorganger instellen. Het voertuig voor ons zal nu gaan stoppen. Als deze stopt, zal de vrachtwagen zelf ook stoppen, met gepaste afstand tot de voorganger. Indien de voorganger binnen 2 seconden weer gaat rijden, zal de vrachtwagen zelf ook automatisch weer gaan rijden. Duurt deze stop langer, dan moet u het rijden zelf hervatten door op de resume-knop te drukken of door het gaspedaal licht te bedienen. Vervolgens zal de afstandsregeling het weer van u overnemen. De automatische afstandsregeling is altijd beschikbaar bij het gebruik van de cruise control. Maar deze kan ook via het secundaire menu worden uitgeschakeld. Het is belangrijk om te weten dat de automatische afstandsregeling niet gebruikt dient te worden bij gladde, ijzige of sneeuwachtige omstandigheden. Uiteindelijk is de chauffeur natuurlijk altijd verantwoordelijk voor de veiligheid van zijn truck en verkeersdeelnemers eromheen. Mercedes-Benz. Trucks you can trust.